Dames en heren, welkom weer terug bij een nieuwe video. Vandaag detailen we deze Lamborghini Revuelto. In een hele mooie kleur blauw, ontzettend veel carbon. Het is momenteel zondagochtend 8 uur. Laten we starten. We starten eerst altijd met de velgen. Dan doen we eerst de binnenkant van de velgen. Bij de binnenkant van de velgen zit altijd het meeste remstof. Deze velg heeft keramische remmen, dus die worden niet zo snel vies. Daarna gaan we door met het handschoentje. Dan maken we alle spaken schoon. Ik moet wel vertellen dat deze spaken wel echt uniek zijn, man. Ik heb deze velg nog nooit gezien, eerlijk gezegd. Zoals jullie zien is de velg bronskleurig met grijs. Een super dikke combi. En het logootje is zelfs van carbon. Heel dik. Daarna gaan we door met het kwasten. Even de wielboutjes schoonmaken. Even het logootje meepakken. Zo, even de remklauwtjes meenemen. Andere remblok pakken we ook mee.
clean. Zo, deze Lamborghini Revuelto is weer helemaal clean. Ik hoop dat jullie genoten hebben van de video. Als je zulke content nou leuk vindt, like en abonneer even. Laat even een reactie achter in de comments. Check jullie bij de volgende. Ciao.